Het gaat om de grootste zonoperatie uitgevoerd in Nederland. Op het Ameland wordt op het stuit werken aan het opheegen van het strand. Een put van mannen en van miljoenen kuub zand. Alle bedoeld om het eiland veilig te houden. Als we op deze plek geen zandsuppleties uitvoeren, dan gaat de kustlijn hier toch meerdere meters per jaar achteruit. Wat dan zou kunnen gebeuren is dat de duinen die we achter ons zien, daar gaat dan meer duinafslag optreden. Ja, en uiteindelijk, naast het feit dat het eiland een beetje kleiner wordt, zou uiteindelijk ook de veiligheid tegen overstroming in gevaar komen. En dat willen we natuurlijk niet. De gevaren van het verdwijnen van strand waren oorlierlien pijnlijk duidelijk. Het strand rondom het paviljoen van Holm, waar het voortslijn werd toch de strandtenten dreig bereikbaar waren. Het zand is nou weer onvolle, maar het is geen garantie dat dat zo blijft. Dat is wel een beetje het risico van deze locatie. Hè? Dus dat weet je van tevoren. Je staat buiten de kustverdediging. Ja, dat wordt om de 5 jaar wordt dat met Rijkswaterstaat geëvalueerd. En gekeken of we nog op een goede plek staan. Of dat het wellicht anders moet of moet verhuizen of verplaatsen. Een orengrote uitdaging voor het Ameland is het dichtslippen van de Vargeul naar het verste land. Daar moet baggeren worden en aan de westkant van het eiland moet de zand bij. Je zou denken dat die problemen een waar oplossen kunnen. Als je extra zand uit de Waddenzee zou halen, dan probeert die Waddenzee dat zelf weer te compenseren. En dan zou er juist weer extra erosie op de kusten van de eilanden optreden. Dus eigenlijk is het niet zo'n goed idee om zand uit de Waddenzee te halen, want die Waddenzee wil toch terug naar zijn eigen evenwicht. De zandsuppletie in Nederland kost het jaarlijks zo'n 60 miljoen euro. Een dure onderneming, maar nevens Rijkswaterstaat de beste kar. Ook omdat het in de toekomst hield iets vaker mat in verband met klimaatverorings. De eigenaar van de strandtenten is in elk geval blij met de zandsuppletie. Ja, die zandsuppletie die is dus wel heel belangrijk. Ja, want daardoor komt dat strand dus steeds weer terug. Dus ik hoop dat het gewoon heel lang blijft liggen. Dat is voor ons is dat natuurlijk heel mooi.